Goedenavond allemaal, van harte welkom bij de uitzending van het Alzheimer Café van de maand oktober. Vanavond gaan we het hebben over een bordje vol. Wat kan je nou als mantelzorger doen met je volle bord, wat veel mantelzorgers ervaren? Mijn naam is Nicole Wijnhoven en naast mij staat onze gastspreker van vanavond, Saar. Van harte welkom, Saar. Dankjewel. Wil je je even voorstellen? Ja, mijn naam is Saar Bloemers en ik ben mantelzorgondersteuner in dienst van Synthese. Maar mantelzorgondersteuner van Steunpunt Mantelzorg Venray. Mantelzorgondersteuner. Wat doet een mantelzorgondersteuner? Nou, heel veel. Ik ben er voor mantelzorgers, maar ook voor mensen die vragen hebben over mantelzorg en voor professionals. En wat ik met name doe, is een stukje luisterend oor. Gewoon alleen al het verhaal kunnen doen kan voor veel mantelzorgers al heel fijn zijn. Even de last van hun schouders en dat neerleggen bij iemand die niet persoonlijk betrokken is. Want ja, soms kan het lastig zijn om met je naaste te praten over degene voor wie je zorgt. Mensen willen niet klagen eigenlijk. Klagen hè? en je wil ook je naaste niet afvallen. Hè? Of het kan er snel zijn van dan denken anderen ook dat ik het niet meer aan kan. Maar ik kan het wel aan, maar ik wil even mijn verhaal delen. Nou, dat kan bij mij, want ik heb geen persoonlijke binding en ik kan ook goed mijn mond houden. Soms kan het gewoon goed zijn om even te luisteren. Maar ook informatie en advies geven. Dus waar kun je terecht als je bepaalde ondersteuning nodig hebt? Welke mensen kun je helpen? Welke deuren zijn er waar je aan kan kloppen? En als het nodig is, dan ga ik ook soms mee om ergens hulp te vragen. Ja. Dus je bent eigenlijk ook op de hoogte van het hele netwerk rondom de zorg, zeg maar, die met dementie te maken heeft. Ja, klopt. Ja. Want dat is best wel veel tegenwoordig. Mensen kunnen op allerlei plekken terecht. En ik hoor wel vaker dat ze ook gewoon eigenlijk helemaal niet zo goed weten waar ze precies terecht kunnen. Ja. Hoe zit dat dan als er voor iemand ook een trajectbegeleider betrokken is? Iemand van hulp bij dementie bijvoorbeeld? Nou, als er een trajectbegeleider betrokken is, dan die is er voor de persoon met dementie, maar ook voor de naaste. Dus in principe heb ik dan vaak niet echt een rol daarin, omdat de trajectbegeleider dan de mantelzorgondersteuning doet. Maar het kan wel eens voorkomen dat iemand een specifieke vraag heeft en dat een trajectbegeleider dan zegt van, zou je even mee willen kijken, bijvoorbeeld iemand wil weer activiteiten gaan oppakken. Maar wat vaker voorkomt is als de naaste opgenomen wordt. Een trajectbegeleider sluit dan na 6 weken af. Maar vaak zie je dat dan bij een mantelzorger de leegte ontstaat, waarbij of naar boven komt van wat is er eigenlijk allemaal gebeurd en daar nog graag over wil praten. Of dat activiteiten die voorheen gedaan werden en er nu niet meer zijn, of beperkt sociaal netwerk, dat die weer opgepakt moet gaan worden. Of mag gaan worden. En dan vraagt de trajectbegeleider of ik dan na die 6 weken door kan gaan met iemand om daarin nog te ondersteunen. Ja, samen te kijken wat kan, zeg maar. Ja. En dat gaat dan via Synthese. Ja. Wat is Synthese voor een organisatie? Synthese is een welzijnsorganisatie en we bieden heel veel. Ik zou vooral zeggen, kijk op de website, want ik kan alles op gaan noemen, maar dan... is ons half uur vol. Ja, precies. Dan heb ik nog geen bordje vol laten zien. Maar Synthese biedt onder andere ook maatschappelijk werk, opbouwwerk en groepswerk. En groepswerk, dan kun je bijvoorbeeld denken aan training blijven in balans voor mantelzorgers, maar bijvoorbeeld ook training sociale vaardigheden. En er zijn bijvoorbeeld wel eens mantelzorgers die zo lang gezorgd hebben en eigenlijk best wel een tijdje een beetje uit de maatschappij zijn geweest. Dat het voor hen ook lastig is van hoe maak ik nou weer een praatje, hoe maak ik contact met anderen. Dat soms een training sociale vaardigheden bijvoorbeeld ook heel helpend kan zijn. Ja, ik hoor jou eigenlijk ook wel duidelijk zeggen, ook het traject, zeg maar, als de naaste is opgenomen en de mantelzorger kan weer aan zichzelf toekomen, dat vaak... Klopt. Of vaak soms misschien nog een beetje vergeten worden, of dat ze daar in ieder geval extra ondersteuning bij kunnen krijgen. Klopt, ja. En wat ook Synthese biedt is een stukje sociaal-juridische dienstverlening en thuisadministratie. Wat we bijvoorbeeld ook vaker zien als er sprake is van dementie, dat de naaste die altijd de administratie deed en dementie krijgt, dat langzaam niet meer kan. En dan moet de partner het over gaan nemen. En dan kan bijvoorbeeld de thuisadministratie wel helpen met het ordenen en zorgen dat het van de ene overgaat op de ander. En als iemand nou na vanavond denkt, dat lijkt me wel wat, die Saar, die kan mij misschien wel eens helpen, of iemand die ik ken misschien wel eens helpen. Kunnen ze dan jou bellen of hoe gaat dat?
Nou, als je gebruik wil maken van een van de diensten van Synthese, dan kun je via Synthese aanmelden. Kan via de website, kan bellen. Als je echt zegt, ik wil Saar, nou dan kun je me mailen. mantelzorg@venray.nl. En we hebben ook een Facebookpagina, kun je volgen. Maar eigenlijk de contactgegevens van Steunpunt Mantelzorg staan op de hulpwijzer van Venray, op de website van Synthese van de gemeente. Dus via verschillende wegen ben ik wel te vinden. Oké, je verstopt je niet, Nee, hè? absoluut niet. Nee. Nou, we hebben het eigenlijk net een beetje al over gehad. Mantelzorgers hebben een vol bord. Er ligt heel veel op hun bord. En jij komt iets vertellen over bordje vol. Klopt. Ja. Nou, mensen weten zelf wel wat hun volle bord is. Maar wat is nou bordje vol? Nou, bordje vol is een manier om eigenlijk overbelasting te voorkomen. Of op het moment dat je belast voelt, inzichtelijk te krijgen waar die belasting precies zit. Overbelasting van de mantelzorger. Van de mantelzorger zelf, ja. Ja, klopt. Ja, dus wat jij zegt, hè, ze weten vaak wat er op een bordje ligt. Soms weten ze dat niet eens. En een bordje vol kan wel heel erg inzichtelijk maken van, ik voel een last, maar wat is dat nou precies? Ja. Ja, en is dat dan een spel of een wat is het? Je kunt het een beetje zien als een creatieve werkvorm. Dus je hebt wel een spel kaarten waarmee je aan de slag gaat. Hier op de achtergrond zie je het al een beetje. Het zijn kaartjes, plaatjes zeg maar, en daar leg je dan je speelkaarten op. Het is wel om bezig te zijn, maar ook om het wat visueel te maken. Ja, maar het is, je kunt niet winnen. Nee, we kunnen ook niet verliezen, dat scheelt dan wel weer. Hey, en kan je dat dan in je eentje doen? Kan een mantelzorger daar dan voor gaan zitten en dat zelf gaan doen? Of moet je dat met minimaal 4 spelers doen? Of hoe gaat dat? Nee, het is zo gemaakt dat als jij zegt, ik wil dat alleen doen, dan kan dat. Ieder kaartje staat heel duidelijk wat je per stap gaat doen. Want het zijn allemaal stappen die je doorloopt. Maar wij zeggen altijd, het is op zich wel fijn als je met iemand anders doet. Omdat als je met een ander doet, die kan je vragen stellen. Die kan je ook helpen nadenken over. Je gaat met kaartjes aan de slag om te kijken wat ligt er op een bordje. Kan met jou kijken van, ligt dat ook op jouw bordje? Of ligt dat op iemand anders bordje? En op het moment dat je verder gaat en je gaat kijken, hoe haal ik dingen van mijn bordje af? Dan kan het helpen als iemand jou vragen stelt. Ja, dat is een goeie wat je zegt. Want ik hoorde jou zeggen, mantelzorgers krijgen dan inzicht in de last die ze voelen. Hè? Wat is dat dan precies? Maar gaat het de mantelzorgers dan ook helpen in, wat kan ik dan met die last? Want alleen maar weten wat er allemaal ligt, daar worden we misschien alleen maar nog bezorgder van. Hè? Nee, het is zeker. Het begint met in kaart brengen van, wat heb ik op mijn bordje? Vervolgens ga je ook kijken van, wat geeft me energie en wat kost me energie? En de volgstap is om dan te gaan kijken, wat kan ik van mijn bordje afhalen? Maar soms kan het ook zijn dat je juist iets op gaat pakken. En dat klinkt misschien heel gek, maar soms hebben mensen niet eens zo heel veel op hun bordje liggen, maar voelt het gewoon heel erg zwaar. En ligt heel veel op het bordje, dat doe ik niet meer of dat lukt me niet meer. En dat zijn vaak de dingen die ze heel leuk vinden. Waar ze energie van krijgen. Ja. En daardoor wegen die paar dingen die ze wel nog doen heel erg zwaar. Ja. En dan is het belangrijker om te kijken, wat kan ik weer op gaan pakken? Wat is misschien iets wat ik voorheen deed, wat me heel veel energie gaf, wat ik nu niet meer doe? En dan gaan we kijken, wat heb je nodig om dat weer te gaan doen? Om dat toch te kunnen doen. Ja, dus het is wel echt heel erg verschillend per persoon. Nou, ik ben benieuwd. Ik hoop meer mensen, maar hoe gaat het dan? Kun je wat laten zien? Zeker. Zal je even naar de tafel gaan? Ja. Nou, het is eigenlijk een heel eenvoudig doosje. Ik heb voor de mensen die hier aanwezig zijn ook allemaal een doosje achter staan, dus die mag je in meenemen. Ik ga dadelijk op de beamer ook per kaart laten zien wat ik doe. Heeft een beetje iets van Oprah Winfrey, ja? Ja. Ik had het eigenlijk onder de stoelen moeten zetten, inderdaad. Gemiste kans. Zoals ik zeg, het wijst zich vanzelf. Het is alleen iets, wij geven ook workshops soms. Hè. Dan nodigen we gewoon een groep mensen uit en dan doen we dit met elkaar. Want je hebt best wel een stapel kaarten waarmee je aan de slag gaat. Dus ik pak er nu een paar om een beeld te geven. Maar er zijn best wel veel kaarten. En die pak ik er nu even bij. Want je hebt mantelzorgers die wonen samen met degene voor wie ze zorgen. Dan pak je een gedeelte van de kaartjes. Maar het kan ook zijn dat jij juist niet een gedeeld huishouden hebt, maar een eigen huishouden.
Dan komen er kaartjes bij. Want dan heb je niet alleen bijvoorbeeld het eigen huishouden wat je doet. Maar je hebt ook het huishouden van degene voor wie je zorgt. Dat is bijvoorbeeld als ik zorg voor mijn vader die dementie heeft. Een van je ouders. En datzelfde geldt bijvoorbeeld voor boodschappen, voor administratie. Dus daar is ook rekening mee gehouden dat sommige taken dan dus ook gewoon dubbel zijn. Omdat je ze 2 keer moet doen. Voor jezelf en voor de ander. Je hebt daar wat liggen, dat zie ik ook daar terug. Dat is dat kaartje. Want waar je mee begint, vooral is even in beeld brengen wat jouw situatie op dat moment is. En die leg je dan even aan de kant. Dat is vooral om eventjes voor jezelf ook het startpunt te hebben. En dan ga je de kaartjes erbij pakken. En dan komt... Even, kijk, hier heb je dan een voorbeeld. Mensen die je ook ondersteunen. Maar ik vind deze vooral heel belangrijk. En dat is, wat ligt er op jouw bordje? En dan zie je staan, je hebt je eigen bordje. Je hebt andermans bordje. En dat kan zijn dat er misschien iemand is die meehelpt. Ja. Zie je het? Ja. Maar het kan ook zijn dat degene voor jou zorgt dingen nog zelf kan. Dus dan ligt het ook niet op jouw bordje. Dan heb je nog het bordje lukt mij niet of lukt me niet meer. Dat zijn dan met name vaak de hobby's, sportactiviteiten. Maar het kan ook zijn dat de zorg al zo zwaar is dat je ook niet meer aan het tuinieren, aan het huishouden bijvoorbeeld toekomt. En dan heb je nog niet van toepassing. Dat is bijvoorbeeld de hond uitlaten. Ja, als je geen hond hebt, dan is dat vrij makkelijk. Dat scheelt dan in dit geval. Nou, dan pak ik voor mezelf even de rol als echtgenote van een man met dementie. En als ik dan een kaartje pak, dan ga ik bijvoorbeeld eerst naar huishouden. Ik woon samen dan nog met mijn man. En het huishouden, dan ga ik kijken van oké, dat ligt op mijn bordje. Want hij doet het niet, heeft het ook nooit gedaan. Maar het ligt nog steeds op mijn bordje. Dus die leg ik daar neer. Dan komen de boodschappen. Nou, die doen wij nog wekelijks samen bijvoorbeeld. En als je nou bij een kaartje ook denkt van ja, maar wat is dan boodschappen? Onder het kaartje staan ook altijd een aantal dingen waar je dan aan kunt denken. Dus dan is het bij boodschappen niet alleen naar de supermarkt, maar bijvoorbeeld ook lijstje maken, het boodschappenlijstje maken, de online bestelling doen, de boodschappen opruimen. Dat valt er ook onder. Nou, die boodschappen doe ik samen met mijn man, dus het ligt eigenlijk op allebei ons bordje. Maar als ik hem niet aanstuur, ja, dan gaat het niet. Dus... Ja. En dat is ook op het moment dat je iets samen doet bijvoorbeeld, of het is een gedeelde taak, maar jij voelt het als een last, dus jij draagt het toch met je mee, dan ligt het evengoed ook op jouw bordje. Dus het is ook vaak voor jezelf even kijken, waar voel ik hem? En daar kan die ander ook bij helpen, hè? Die dan met jou mee denkt, zeg maar. Ja. Nou, dan kijk ik bijvoorbeeld naar eten, eten klaarmaken, nou dat doen we ook samen, dus dat leg ik dan ook daar neer. Nou, thuisadministratie en financiën, dat doen de kinderen. Die helpen ons daarbij. Dus dat ligt niet op mijn bordje. Dus die leg ik daar neer. Die gaat naar andermans bordje. Andermans bordje, ja, precies. Nou, dan heb ik de persoonlijke verzorging van de zorgvrager. Mijn man kan het op zich nog wel, maar ik moet hem wel aansturen. Dus als ik niet zeg, ga je aankleden, ga je een keertje douchen, trek eens een schone broek aan, dan gebeurt het niet. Dus ik voel dat echt als een last. Ligt op mijn bordje. Nou, mijn eigen persoonlijke verzorging, ja, moet ook gebeuren. Ligt ook op mijn bordje. Er komen er nog 3. Thuis zijn bij de zorgvrager. Als ik hem alleen thuis laat, dan gaat het mis. Dus als ik weg ben, dan ben ik alleen maar bezig met, oh mijn god, gaat het thuis goed? Dus ik heb echt het gevoel, als ik thuis ben, moet ik hem in de gaten houden. En ben ik niet thuis, dan ben ik ook niet ontspannen. Ligt op mijn bordje. En ik voel hem al zwaarder worden, dat bordje. Ja, de stapel van jouw last wordt groter en groter. Dan kom ik bij de tuin. Tuinieren vind ik heerlijk. Haal ik echt mijn ontspanning uit. Heb ik jaren gedaan. Maar je moet nou niet naar onze tuin kijken. Want het lukt me niet meer. Het is echt te zwaar. Dus die leg ik ook bij lukt me niet meer neer. Betaalde werk, nou dat is niet van toepassing. Dus die kan ik er neerleggen. En dan mijn vrijwilligerswerk. Dat is even de laatste die ik erbij pak. Heb ik ook altijd heel veel plezier gedaan. Iedere week ging ik dan ergens helpen. Lukt me niet meer. Ben ik mee gestopt. Want ik kan mijn man niet alleen thuis laten. Nou, als je dat dan gedaan hebt, dan heb je dus, en je doet dat met heel die stapel, heb je uiteindelijk een beeld van wat er voor je ligt.
En op het moment dat je dan met iemand samen bent, dan kun je wel even over gaan hebben van wat doet dat nou met je? Ja, dat kan best wel confronterend zijn, lijkt me zo. Want ik kan me voorstellen dat in sommige gevallen, of misschien in veel gevallen, die stapel van wat ligt op mijn bordje heel, heel hoog is. Ja, precies. Die kan dan echt wel groot worden. Of het zijn niet zo heel veel dingen, maar ze wegen gewoon heel zwaar. Kan ook, ja. Dan ga je dus inderdaad kijken naar hoe vol vind je jouw bordje. En dan ga je ook het gesprek aan, als je het met iemand samen doet, over van oké, hoe lang hou ik het vol als ik op deze manier doorga? En hoe lang wil ik het nog volhouden? Hier is ook een ander, denk ik, heel belangrijk, hè? Want hoe vol vind je je bordje? Ik kan me voorstellen dat er ook mensen zijn die denken, ik mag niet zeuren, ik mag niet klagen. En dan kan iemand anders ook wel daar misschien wat op reflecteren. Hè? Van nou, er ligt behoorlijk wat op. Ja. En vooral het stukje van hoe lang hou je het nog vol? Kan soms ook heel confronterend zijn als je daarover na gaat denken. Ja. Nou, die kun je dan voor jezelf invullen. En dan vervolgens ga je door. En dus, dat heb ik nog niet gezegd, maar rechtsboven in de hoek, ik weet niet of je het gezien hebt, daar staan vierkantjes. En dat helpt je ook om te kijken waar je dat kaartje dan neer kunt leggen. Dus die 4 gaat onder 1. En dat is zodat je daar mooi alles bij elkaar hebt liggen. Zit er een uitleg bij in het doosje? Iedere keer bovenaan staat wat je bij die stap gaat doen. Oké. En op de achterkant staan ook altijd tips. Oké. Ja. Het wijst zich vanzelf. Het wijst zich vanzelf. Maar wat we inderdaad wel vaker merken is dat het soms even zoeken is. Dus daarom kan het ook al fijn zijn om het samen te doen. Ja, omdat we er nou een beetje een sneltreinvaart doorheen vliegen. Kan ik me voorstellen dat mensen denken, wow. Ja, klopt. Het is maar goed dat we straks terug kunnen kijken. Ja. Vervolgens ga je kijken naar wat geeft me energie en wat kost me energie. En dan zie je ook bovenaan staan, pak de speelkaarten van mijn bordje. En dan ga ik kijken van wat geeft mij nou energie en wat kost me energie. Nou, thuis zijn bij de zorgvrager, ja, dat kost mij vooral veel energie. Want ik moet hem continu in de gaten houden, opletten wat hij aan het doen is. En op het moment dat ik er dus niet ben, dan kost het me ook energie. Want dan ben ik aan het denken, hoe gaat het thuis? Dus dat is een energievreter. Mijn eigen persoonlijke verzorging, dat vind ik heerlijk. Daar kan ik echt van genieten. Dus als hij dan 's ochtends aan de boterham zit, dan ga ik lekker tutten. Ik ga me opmaken, ik trek mijn kleren aan. Dat is echt even een momentje voor mezelf. En daar krijg ik energie van. Nou, zijn persoonlijke verzorging, dat laat ik denk ik wel raden. Dat is wat aansturen. Dat kost me energie. En soms kan het ook echt een twijfel zijn. Dat is eten, samen koken, samen eten. Vond ik altijd heerlijk. Dat gaf me energie. Maar nu merk ik weer met het aansturen en het continu opletten, kost me energie. Dat is ook balans zoeken, hè? Want er zitten natuurlijk ook nog mooie momenten in. Het is niet alleen maar naar. Klopt. Ja. En dat is dus ook waarvan we dus ook weer merken als je met iemand samen doet en die stelt je de vraag van oké, dat gaf je altijd energie, maar wat doet het nu met je? Dan helpt je dat ook weer. En dan leg ik hem nu bij de energievreters. Nou, en datzelfde geldt voor de boodschappen en het huishouden. Dus die leg ik daar neer. Dan pak ik nu even het bordje bij. Dat is dan even het laatste wat ik met jullie zo op deze manier ga doen. En dat is dan wat we weer oppakken. En dan kijk je weer naar de rechterbovenhoek. Dan pak je de speelkaarten van... wacht, ik heb even naar de volgende gaan. Natuurlijk even meekijken. Kijk, zo komt er dan uit te zien. Je energiegevers en je energievreters. En dan kom je uit bij wat wil je weer oppakken. Oh, ja. Dan ga je naar lukt mij niet meer. En dan ga je ook hier weer kijken, wat wil of kan ik niet meer doen? En wat wil ik weer gaan doen? En dan kijk bijvoorbeeld naar vrijwilligerswerk. Kijk, dat vond ik echt leuk. Daar kreeg ik energie van, daar word ik blij van. Als ik eraan denk, dan krijg ik alweer zin om aan de slag te gaan. En daar kan ik aan opladen. Dus dat wil ik wel weer oppakken. Maar die tuin, ja, ik weet al, dat gaat me niet meer lukken. Ik heb er altijd heel veel plezier aan beleefd. Mijn gezondheid is ook achteruit gegaan. Ja, dat lukt niet meer. Dat ga ik niet meer doen. Dus dat ligt dan bij wil of kan ik niet meer doen. Nou, als je dit dan hebt gedaan, dit doen wij bij een eerste bijeenkomst, dan heb je al heel veel wat er zeg maar, op je afkomt. Want je krijgt te zien wat er allemaal op mijn bordje ligt. Ik krijg te zien wat me ook allemaal energie kost. Dat is vaak ook al confronterend. Dus van oké, wat er op mijn bordje ligt, het grootste gedeelte, ja, dat kost me ook nog eens energie. En alle dingen die me energie geven, die lukken me niet meer. Nou denk ik,
als ik me dat zo voorstel, als ik dit zou doen, vooral die laatste, wat wil je weer oppakken? Ik denk dan meteen, ja, dat kan ik wel willen, maar dat gaat niet. Nee, dat klopt. Dat denken veel mensen. Ja. Ja. En dat is ook een hele logische gedachte. Dus die zou ik al heel moeilijk vinden om neer te leggen, want ik zou bij alles denken, ja, dat kan ik wel willen, maar dat gaat niet. Ja, dat kan ik wel willen, maar dat gaat niet. Klopt. Nou, en wat dan dus ook, kijk, dit is dan wat je uiteindelijk krijgt. En wat we dan daarna gaan doen. En dit is ook wel iets waarvan wij zeggen, dit is heel fijn om met iemand samen te doen. Want wat jij zegt, ik kan niemand vragen, dat lukt me niet. Dat horen we vaak bij mantelzorgers. Ja, maar ik denk dat je het ook echt gewoon niet ziet op dat moment. Precies, ja. Precies. Hele logische, hele begrijpelijke reactie. En wat we dan gaan doen is kijken, hoe ziet jouw netwerk er eigenlijk uit? Nog los van of dat deze mensen wat kunnen betekenen, maar hoe ziet het eruit? Wie zit er in jouw netwerk? En dan kijken we naar de naaste kring, dus echt mensen die heel dichtbij staan, die eigenlijk al meehelpen zonder dat je überhaupt hoeft te vragen. Dan gaan we naar familie, vrienden, bekenden. En dan ook naar mensen die net verder buiten het netwerk staan. Bijvoorbeeld buurtgenoten of mensen die je kent van een vereniging waar je lid van bent. Of waar je naaste lid van is, dat kan ook. Dus dan ga je dat netwerk in kaart brengen. En vervolgens ga je dan ook kijken met de kaartjes, wie zou mij kunnen helpen? En ook daarbij is het dan fijn als er iemand is die met jou goed daarna kan kijken. Want je kan inderdaad, dat merken we, ik denk dat iedereen het wel herkent. Ja, maar die heeft het druk en die heeft geen tijd en die vind ik het lastig om te vragen. Ja, hoe kun je dat nou doen? En daar gaan we dan ook over in gesprek. Hoe kun je de ander vragen om te helpen? En dan geven tips. En wat mooi is als we het in een groep doen, dan zie je ook dat mensen elkaar tips gaan geven. En daarom vinden we het ook wel heel leuk om Bordje Vol in een groep te doen, omdat je van elkaar ook heel veel kunt leren. En herkenning hebt natuurlijk. Juist, hè? ja, herkenning. Dan is het niet gek als je denkt, oh, maar dat gaat helemaal niet. Of, nee. Weet je, en dan gaat het echt om hele kleine tips. Net als, stel dat iemand aan jou vraagt, of tegen jou zegt van, als ik een keer iets kan doen, dan laat me weten. Dat je dan de vraag terug kunt stellen, wat zou jij voor mij kunnen betekenen? Dan kun je een voorbeeld noemen. Ja, want dan krijgt die ander de kans om na te denken van, oké, wat wil ik eigenlijk? Dan kun je hulp die je aanbiedt concreet maken. En jij weet dan ook concreet waar je de ander voor kunt vragen. En dan is de stap om hulp te vragen makkelijker. Als jij dan tegen mij zegt van, nou, maakt niet uit, zeg maar een keer wat. En dan vind ik dat heel lastig. Ja. Maar als jij zegt van, nou weet je, 1 keer in de week maak ik een extra grote maaltijd. Dus als jij een keer geen tijd moet koken, laat me weten. Dan krijg je van mij een pannetje. Maakt voor mij de drempel lager om dan... Dat kennen we allemaal, hè? Dat mensen dan zeggen, als er iets is, dan bel maar. Juist. Maar nee, je gaat niet midden in de nacht bellen. Ik ben nou wakker en ik zie het even niet meer zitten. Of, Nou, we hebben bijvoorbeeld ook wel eens de tip gehad, en die vind ik ook wel mooi om hier te delen. Van een mantelzorgmakelaar. Haar moeder was ziek en heel veel mensen ook in het netwerk. Als ik iets kan doen, laat me weten. Als ik iets kan doen, laat me weten. Ja. En zij had uiteindelijk een boekje neergelegd bij haar moeder. En zei van, super dat je het aanbiedt. Zou jij in dat boekje op willen schrijven wat je kan betekenen, wanneer je dat zou kunnen doen aan jouw telefoonnummer of hoe ik jou kan bereiken. Ja. En dan merkte ze dus ook dat mensen dus ook gingen nadenken, wat wil ik eigenlijk doen? En dat dan dus ook sneller deden. En dat ze ook zag, toen haar moeder achteruit ging, van oké, nou heb ik eigenlijk iemand extra nodig. En dan ging ze naar het boekje kijken en dan belde ze op en dan vroeg ze... Kan jij? Je hebt dat toen gezegd, wil je dat nog steeds doen? Ja, het is ook fijn denk ik voor degene die hulp aanbiedt. Want mensen die zeggen, als er iets is dan bel maar. Die bedoelen dat goed, maar weten ook niet goed natuurlijk wat ze kunnen doen. Hè? Klopt. Dus het zit een wisselwerking in. Dus dat is een mooie tip, denk ik. Precies. Ja, en uiteindelijk ga je dan met Bordje Vol ook de kaartje wat meer ordenen. Maar de ervaring leert wel... dan ga je namelijk wel kijken van welke kaartje kun je dan uitbesteden. En dan ga je vooral kijken van, ga je je richten op wat er op je bordje ligt, wat je energie kost. Of ga je je richten op de dingen die je niet meer kunt doen, maar wel graag wil doen. En dat is ook per persoon verschillend. Ja. Dus Er zal geen 2 keer hetzelfde uitkomen. Nee, precies. Ja. En vaak merk ik dat als we dit punt bereikt hebben, dan is het vaak al voldoende. Dus dan heb je al dat mensen weten van, oké, ik heb voldoende tips, ik ga hiermee aan de slag. En als ze dan nog iets nodig hebben, dan weten ze altijd dat ze kunnen bellen. Ja.
En is dit dan iets wat jij als mantelzorgondersteuner met een mantelzorger wel eens doet? Ja, heb ik meerdere keer gedaan, individueel en in groepsvorm. Maar ook wel eens bijvoorbeeld met 2 zussen. Om in kaart te brengen van wie doet nou precies wat. Er ging iets in hun situatie veranderen. En het was van oké, welke taken doe jij nou, welke taken doe ik? En waar gaan dadelijk hiaten ontstaan als die situatie verandert? Ja, zo kun je er ook mee aan de slag. Ja. Hey, nou, ik vind het er heel goed uitzien. Ik kan me wel voorstellen dat het best wel confronterend is. Ja. En ook best wel lastig om actie te ondernemen. Maar je hebt in ieder geval dan een beeld waar je wat kunt doen. Hè? Ja. Dat is beter als een chaos hebben en denken help. Jullie helpen dan ook de mantelzorger met het formuleren van die stappen. Hè? Van wat kan ik dan doen? En, want anders zit je net als ik. Ja, maar dat gaat niet. Ja, dat gaat precies. Niet. Ja. Als ik dat nou wil hebben. Nou, de mensen die hier aanwezig zijn vanavond, die krijgen dat allemaal. Ja. Maar wat kost dat nou? Als ik hier nou niet was geweest en ik wil het ook hebben. Wat kost dan dit? Ja, hoe noemen we dat nou? Het is geen spel, hè? Nee, noem maar gewoon bordje vol. Dit doosje. Ja. Nou, het doosje is gratis. En het enige wat jij investeert is je tijd. Dus ook als je bij ons een workshop volgt, eigenlijk alle ondersteuning die wij bieden, vanuit Steunpunt Mantelzorg en Synthese, is allemaal kosteloos. Ja, fantastisch. Ja. En als mensen dat nou daarin geïnteresseerd zijn, hoe kunnen ze dat dan aangeven? Of kunnen ze dan contact opnemen met Synthese? Ja, ze kunnen bellen, mailen. Ik sta ook af en toe op maandag op de markt. Als je de wijkagent ziet staan, grote kans dat ik erbij sta. Via wijkteams kun je hem ook bereiken, of Synthese. Dus genoeg wegen leiden naar mij. Goed zo. Ja. Nou, wat goed. Ik denk heel helder. Ik denk dat het leukste is voor mensen om ermee aan de... Nou, het leukste is misschien niet helemaal het goede woord. Maar het zinvolste is voor mensen om ermee aan de slag te gaan. Precies. Maar volgens mij heb je een heel mooi beeld gegeven van wat ermee kan. En vooral waar het toe kan leiden. En dat het lucht en licht kan geven eigenlijk voor de mantelzorger. Zijn er nog andere dingen, Saar, die je met ons wil delen? Wat we nog niet benoemd hebben is dat mensen zich ook kunnen aanmelden als mantelzorger. Dat kan door een mailtje te sturen ook. En op het moment dat je aanmeldt als mantelzorger, dan krijg je de nieuwsbrief. Een aantal keer per jaar doen wij een digitale nieuwsbrief. En daarin staat bijvoorbeeld als we weer een workshop bordje vol gepland hebben. Daar staan activiteiten die gepland staan, nieuwtjes. En 1 keer per jaar de papieren nieuwsbrief. Die papieren nieuwsbrief die komt ongeveer in september. En dat is omdat die gekoppeld is aan de dag van de mantelzorg. Dat is ook leuk om te vermelden. Ieder jaar organiseert de Rotary een mantelzorgbrunch. Is dit jaar op 4 november. En daar kunnen mantelzorgers zich voor aanmelden. Dat kan ook door te mailen naar mantelzorg@venray.nl. En als mensen zich melden voor de mantelzorgwaardering, die kan ook 1 keer per jaar aangevraagd worden. Dus voor die het nog niet gedaan heeft, kan tot 1 november. Doe je dat dan voor jezelf als mantelzorger of doet iemand dat voor jou? Officieel vraagt de zorgvrager. De zorgvrager moet in Venray wonen. Die vraagt hem aan voor de mantelzorger. Maar op het moment dat de zorgvrager daar niet toe in staat is, dan controleert niemand wie er achter de computer zit. Dus je kunt hem als mantelzorger aanvragen, maar je moet van beide de gegevens hebben. Op het moment dat je die aanvraagt, dan word je als mantelzorger sowieso al automatisch geregistreerd als mantelzorger. Ja. Hey, en je zei, ik kan mij als mantelzorger aanmelden. Dan word ik op de hoogte gehouden van al die van nieuws en actualiteiten. Wanneer ben ik nou mantelzorger? Oeh, dat is een goede vraag. Ja, want ik doe best wel wat voor mijn ouders en schoonouders. Maar ik kan dat nog heel goed dragen. Wanneer ben ik mantelzorger? Nou, dan, het is heel mooi gezegd. Je hoeft niet overbelast te zijn om mantelzorger te zijn. Gelukkig. Nee, de officiële term is als je gedurende een periode van minimaal 3 maanden minimaal 8 uur per week voor iemand zorgt. Dan gaat niemand het meten. En zorgen is, net zoals wat op de kaartje stond, praktische zorg, maar ook je zorgen maken. Dus op het moment dat jij continu met je hoofd bij degene bent die thuis zit, je hebt er continu stress en last van, ja, dat is eigenlijk ook al zorgen. Hè? Dan heb je het over zorgen maken, maar het valt wel onder mantelzorg. Ja. Maar dus als je 1 keer in de week voor de buurman een boodschap doet, dat is geen mantelzorg. En vrijwilligerswerk is ook wat anders. Dat is soms ook wel verwarrend. Ja, maar ik kan me voorstellen dat veel mensen zich
later als mantelzorger definiëren dan wat ze daadwerkelijk zeg maar volgens de definitie zijn. Ja. En in die zin kan je je dan beter eerder aanmelden. Dan krijg je ook alle informatie en dan kan je daar ook gebruik van maken. Ja. Klopt. Nou, fantastisch. Oké. Het zit erop. Nou, ja, mooi. Zijn we iets vergeten? Ik denk dat we eigenlijk bijna alles wel gehad hebben. Volgens mij ook. Ja. Nou, dan wil ik jou hartelijk bedanken voor de uitleg. Mensen die geïnteresseerd zijn in Bordje Vol, neem rustig contact op. Of via Synthese of op de markt, hebben we net gehoord. Hè? Dan gaan we naar de markt en dan kun je Saar aanspreken. Komt helemaal goed. Nog een puntje van aandacht, waar ik graag jullie aandacht op wil vestigen. We hebben het er vorige keer over gehad, over de projecten van de kerngroep Venray Dementie Vriendelijk. Zij gaan projecten organiseren rondom kunst, bewegen en zang. Vorige keer hebben we het toegelicht. Je kunt eventueel de uitzending terugkijken. Het is vooral om de zorgvragen, de mensen met dementie en eventueel hun mantelzorgers een hele fijne besteding in de dag te geven. Gekoppeld aan de interesse die ze ofwel al hadden of misschien kunnen ontwikkelen. Dus dat gaat over kunst, bewegen en zang. Onder in het beeld komen de aanmeldadressen. U bent van harte welkom en wij willen u ook heel erg uitnodigen om deel te nemen aan deze projecten. Want zonder deelnemers vallen die projecten weg en dat zou echt heel erg jammer zijn. Dus vandaar deze oproep en wij zien uw aanmelding graag tegemoet. De volgende keer onze uitzending, die gaat over dementie. Welke vormen zijn er? Er komt een geriater praten. Het is altijd een bijzonder interessante avond. Dus iedereen is van harte welkom. Ik wil ook meteen even van de gelegenheid gebruik maken om de kijkers thuis nog een keer te vertellen. Wij zitten hier eigenlijk met een hele fijne groep. We noemen het een café, maar het is niet een kroeg of iets dergelijks, maar een gezellige ruimte. Waarin echt iedereen welkom is. Dus ook u thuis als kijker, als u denkt ik zou best een keer aanwezig willen zijn, schroom dan niet. Kom rustig naar ons Alzheimer Café toe. De caféavond zelf is elke tweede maandag van de maand in de Camp Haan. De ontvangst is vanaf 7 uur. En u bent echt van harte welkom. Wij vangen u met open armen op en zorgen dat u zich thuis voelt. Het voordeel daarvan is, na deze uitzending hebben wij hier een gezellige pauze. En daarna kunnen wij nog heel veel vragen stellen aan Saar. Wat we ook zeker gaan doen. En dat is elke keer zo. Dus wij zien u heel graag in het café. Volgens mij heb ik alles verteld wat ik moet vertellen. Dan dank ik u hartelijk voor het kijken. En dan zien we u heel graag volgende maand hier in het café. Tot ziens!